In de zomer speelt Caillou graag buiten met zijn vriendjes Jason en Jeffrey. Zelfs als het heel, heel erg warm is. Ja. Ja. Hierheen, Caillou. Gooi hem naar mij. Ik ben hierheen. Oh, moet je zien. Oeps. Dat wil ik ook. Au, au. Gaat het een beetje? Caillou's hoofd deed een beetje pijn, maar niet heel erg. Caillou was boos dat Jeffrey bovenop hem gevallen was. Wat is het warm vandaag. Poeh. Papa, Jeffrey viel bovenop mij. Dat deed ik niet expres. Nou, gelukkig heb je je niet heel erg bezeerd, hè? Hoog je kusje erop? Beter? Ja. Sorry, Caillou. Dat geeft niks, Jason. Het was maar een ongelukje. Ik ben Jeffrey, hoor. Ik kan jullie nooit uit elkaar houden. Jeffrey deed het niet met opzet. Dat soort dingen kunnen nou eenmaal gebeuren als je samen aan het spelen bent. Caillou was nog steeds een beetje boos op Jeffrey. Hij vond dat zijn vriendje voorzichtiger had moeten doen. De ijskoolman! Oh. Een ijsje zou nu wel lekker zijn, hè, jongens? Ja! Kom, Rosie, gaan we een rietje maken. Meneer de ijskoolman! Oh, wacht maar! Ijsje! Een ijsje voor alle kinderen. Dat is lekker koud daarbinnen. Ik wou dat het buiten ook zo koud was. Het is alleen maar zo koud in de winter. Maar nu is het zomer en dan is het dus heet. Op Antarctica is het altijd hartstikke koud. Anti-watten? Het is geen anti-watten of zo, Caillou. Maar het is een hele koude plek. Dat las ik in een boek. Antarctica is waar de pinguïns wonen. Pinguïns houden van de kou. Nou, laten we maar een beetje opschieten en er snel eentje uitkiezen, voor ze zijn gesmolten. Iets sneller likken, Rosie. Vertel je ons meer over Antarctica, papa? Nou, op Antarctica is de Zuidpool. En heel veel ijsbergen. Maar het heet daar toch de Noordpool? Daar woont de kerstman, toch? Er zijn twee polen. De Noordpool is aan de bovenkant van de aarde en de Zuidpool aan de onderkant. Oh, oh. Oh. Wat is een ijsberg? Is die gemaakt van ijsjes of zo? Nee, dat is een groot eiland gemaakt van sneeuw en ijs. Plakkie. Zullen we jou maar eens even gaan wassen, Rosie? Caillou zou het geweldig vinden als ijsbergen echt van roomijs gemaakt zouden zijn. Hallo, pinguïns. Wauw, dat lijkt me leuk. Chocolade-ijsjesberg!
Die chocolade-ijsjesberg was echt lekker. Moet je zien, ik ben een pinguïn. Ik ook. Super koud op Antarctica. Hebben jullie het koud? Nou, dan willen jullie zeker niet spelen met de tuinslang. Oh, maar we hebben het niet echt koud. We doen gewoon alsof. We hebben het eigenlijk heel erg heet. Heet? Nee, daar geloof ik helemaal niks van. Zo heet. Voilà. Oké, nu geloof ik jullie. Misschien koel je hier wel lekker vanaf. Caillou was niet expres op Jeffrey's voet gaan staan. Hij voelde zich een beetje schuldig. Het spijt me, Jeffrey. Gaat het wel? Ja, het gaat wel. Kijk uit! Caillou was blij dat Jeffrey niet boos op hem was. En Caillou was ook niet meer boos op Jeffrey. Want hij wist dat Jeffrey het niet expres gedaan had. Nu waren ze weer beste vriendjes. Diepzee, Caillou. Tikkie, jij bent hem. Je kan me toch niet pakken? Oh. Ik ben zo snel als een haai. Tikkie, jij bent hem. Hoi, ik ben Caillou. En hoe heet jij? Leeuwen. Blijf maar hier. Ik ga even met je juf praten, oké? We doen dierentikkertje. Ik ben een arend. Je mag elk dier zijn wat je maar wilt. Jason is een uil. Jeffrey is een leeuw. Clementine is een paard. En Leo is een haai. Of misschien is hij nu wel een octopus. Dat kan ook. Is zij nieuw hier? Ja, en ze heet Leeuwen. Ze is een beetje verlegen. Tikkie! Oh. Naar binnen! Caillou wist nog heel goed hoe dat was, zijn eerste dag op school. Toen was hij ook een beetje verlegen. Totdat hij vriendjes kreeg. Jongens, dit is Leeuwen. Het is haar eerste dag op de kleuterschool. Dat is Emma, Xavier, Caillou, Leo, Clementine, Mara, Melanie, Wendy, Jeffrey en Jason. Ik heb een heel bijzondere verrassing voor jullie vandaag. Wij hebben een aquarium. Wow. Het is een cadeautje van de basisschool. Zij hebben net een nieuw aquarium en daarom krijgen wij hun oude. Caillou was heel erg blij met het nieuwe aquarium. Hij had nog nooit zulke mooie vissen gezien. Wat zijn dat eigenlijk voor visjes? Nou, ik weet dat dat een goudvis is. En die twee zijn engelvissen. En die ene daar met die hele lange dunne staart, is dat een babyhaai? Nee, een haai zou niet in dit aquarium passen. Hoe heet die vis met al die streepjes? Die heet
Ja, Liwoen, weet jij hoe die heet? Ik ben bang dat ik niet alle namen weet. Morgen neem ik een boek over vissen mee, zodat we ze op kunnen zoeken, goed? Kijk, er zit een kleine krab in die schelp, daar! We gaan ook leren hoe we voor een aquarium moeten zorgen. Het allerbelangrijkste is natuurlijk dat de vissen elke dag gevoerd moeten worden. Iedereen komt aan de beurt. Ik steek elke dag mijn hand in de magische hoed en trek er een naam uit. Vandaag is... Caillou! Wauw, ik ben een vissenvoerder! We moeten ze niet te veel eten geven. Dit is wel genoeg. Caillou deed heel voorzichtig om niet te knoeien met het vissenvoer. Hij was heel trots op dit belangrijke taakje. Wauw, wat eten ze snel! Ze hebben vast heel erg honger. Goed, nu pakken we allemaal onze verf en kwasten om onze nieuwe vissenvriendjes te schilderen. Caillou dacht dat de vissen nog steeds honger hadden. Misschien nog een beetje meer voer? Hij stelde zich voor dat hij in het aquarium rondzwom tussen alle vissen. Hallo, goudvis. Kikaboe. Wee! Het is etenstijd. Je geeft er veel te veel. Maar ze hadden nog honger. Sommige vissen, vooral gulzige goudvissen, blijven maar eten en eten. Soms eten ze zichzelf dood. Oh nee! Caillou wilde de vissen geen pijn doen door ze te veel eten te geven. Zie je dat groene spul? Dat zijn algen. Te veel algen is ook niet goed voor de visjes. Hier, ik maak het wel schoon. Slakken eten algen. Ik neem er wel een paar mee. Heb jij slakken? Wauw! En die vinden die groene troep echt lekker? Ja, voor slakken smaakt het net zo lekker als chocoladetaart. Ja. Heb jij ook een aquarium thuis? Ja, papa en ik zorgen er samen voor. Hij is groter dan deze en met heel veel meer vissen. Doe je wel eens alsof je een diepzeeduiker bent en dat je rondzwemt in je eigen aquarium? Ja, heel vaak zelfs. Zie je die vis daar? Dat is een zwaarddrager. Soms doe ik net alsof ik zijn staart vasthoud en dan trekt hij me door het hele aquarium mee. Dat deed ik net ook. En hoe heten de andere vissen? Die gestreepte daar heet een zebravis. Die zwart is een tetra. En die ene met die grote vin bovenop is een zeilvinmolly. En dat is een eremietkrab. Die zoeken lege schelpen om in te wonen. Ze verhuizen steeds naar een groter huis. Liwoen, wat weet jij veel over vissen, zeg? Misschien kun je nog iets meer vertellen voordat we gaan schilderen. Liwoen heeft een heel erg groot aquarium bij haar thuis. En ze neemt morgen voor ons een paar slakken mee, zodat die al die vieze algen op gaan eten. Is jouw aquarium groot genoeg voor haaien? Zo groot is hij niet, hoor. Ik ga ons allebei schilderen aan de staart van een zwaarddrager. Caillou wist dat Liwoen nu niet meer zo verlegen zou zijn, omdat ze nieuwe vriendjes leerde kennen. En hoe heette dat visje ook alweer? Dat is een zeilvinmolly. Mooi, hè? Ga je mee op ontdekkingsreis? Ontdekken, ontdekken, ga je met me mee? Ontdekken, ontdekken, over bergen, over zee. Je kompas en je landkaart, je helm op, dat is dat. We gaan op avontuur uit, maar wel zonder de kat. We klimmen de berg op, zonder tussenstop. We stappen vrolijk door, samen naar de top. Dan duiken we de zee in, het is net of je zweeft. Kijk wat een boel vissen. Hé, ik denk dat die rots leeft. De sterren en planeten, we vliegen naar de maan. We reizen met ons ruimteschip. Oh, kijk hoe het toch eens gaan. Ik wil op reis naar alle landen, de hele wereld zien. Praten met je handen, alweer een nieuwe vriend. Ontdekken, ontdekken,
ga je met me mee. Ontdekken, ontdekken, over land en over zee. Kom mee! Caillou in het moeras. Op een hele hete zomerdag maakten Caillou en zijn familie een ritje door de natuur. Er zou hier ergens een bord moeten staan richting het meer. Caillou keek graag naar alle verkeersborden. Dat is een hert! Goed gezien, Caillou. Dat is een oversteekplaats voor herten. Kunnen herten dan ook borden lezen? Nee. Hoe weten ze dan waar ze moeten oversteken? Dat bord is bedoeld om mensen te waarschuwen, zodat we goed uitkijken. Oh. Is dat het bord van het meer? Ik weet het niet zeker, maar we gaan wel even kijken. Ik weet niet of dit de goede plek is, hoor. Kom mee, Rosie. Dan gaan we zwemmen. Zwemmen! Caillou kon niet wachten om lekker af te koelen in het water. Oh. Dit lijkt wel een moeras in plaats van een meer. Eens even kijken. Caillou vond dat het water er maar vies uitzag. Hij kon niet eens de bodem zien. Het ruikt... raar. Jakkie! Ik denk dat de dieren die hier wonen het helemaal niet jakkie vinden, hoor, Rosie. Welke dieren? Ze zijn verlegen. We moeten heel stil zijn en goed luisteren. Caillou vroeg zich af wie dat geluid toch maakte. Auw, dat zijn muggen. Maar goed dat mama muggenspray bij zich heeft. Jazeker, we willen niet onder de muggenbulten komen te zitten. Kijk wel uit dat je het niet in je ogen smeert, Caillou. Ba! De muggen vinden dat spul ook stinken. En daardoor blijven ze uit de buurt. In sommige moerassen kun je dagen rondlopen. En er wonen flamingo's en krokodillen. Krokodillen? Echt? Hier niet, hoor. In dit moeras wonen geen krokodillen. Caillou was blij dat er hier geen krokodillen woonden. Maar nu was het moeras wel ineens een stuk interessanter geworden. Mooi, hè? Ik heb zo'n vermoeden dat die libelle op zoek is naar een lekker hapje. Hé, dat beestje kan over het water lopen. Caillou zag steeds weer iets nieuws, waar hij ook keek. Wat zijn dat? Dat zijn kikkervisjes. Als ze groot zijn, worden het kikkers. Echt? Zullen we ze van dichtbij bekijken? Dat is een grote broer en zijn kleine zusje. En dat is de grote papa-kikker. Oké, papa-kikker. Hier zijn je kindjes weer. Dit lijkt me een prima plek om te picknicken. Doe voorzichtig, Caillou. Ja, dat doe ik. Caillou was trots dat hij over de boomstam was gelopen zonder hulp. Met deze verrekijker kun je nog meer dieren zien. Wauw, wat kan ik ver kijken? Hij fantaseerde dat hij een ontdekkingsreiziger was in een groot moeras. Een baby krokodil. Oh, en een mama krokodil. Wauw. Caillou was blij met zijn verrekijker.
Hij kon de krokodil in de verte al zien en zou niet bij hem in de buurt komen. Oh, Caillou, kijk nou toch. Kijk, papa. Die boomstam lijkt precies op een krokodil. Met een baby krokodilletje. Kijk, daar in het water. Dat is een blauwe reiger. Hij jaagt op visjes. Hij picknickt ook. Tjongejonge, die rotmuggen prikken me helemaal lek. Visjes zijn vogelvoer, boterhammen zijn ons voer en wij zijn muggenvoer. Caillou vond het moeras heel leuk. Maar hij was blij dat er geen echte krokodillen waren. Oh, je bent wel vies geworden, zeg. Jij gaat strakjes thuis meteen in bad. Oh, daar is het bord van het meer. Mag ik daar in bad? Rosie, kijk, ik ben een krokodil. Wauw! Toen Caillou zich afdroogde, vond hij een paar rode bultjes. Ik heb muggenbulten! Oh, niet krabben, lieverd. Dit helpt wat tegen de jeuk. Kijk, Caillou. Nu kun je weer lekker verder op avontuur. Rosie ook! Rosie ook! En papa ook! Caillou vond het leuk om bij Clementine thuis te spelen. Ze had een grote doos met grappige kleren, zodat ze zich konden verkleden. Wauw, moet je mij zien? Ik ben een echte filmster. Hallo, lieve filmster mevrouw. Wat is dat voor geluid? Oh, dat is mijn broer Billy. Wat is hij aan het doen? Kom mee, dan laat ik het zien. Hij is wel heel erg veel lawaai aan het maken, hè? Billy! Kom binnen. Hey Caillou, wat vind je van mijn nieuwe drumstel? Wauw! Ik wil heel graag in een band spelen, daarom leer ik drummen. Wat een grappige kleding! Ik vind het super stoer. Ik vind ze ook erg grappig gekleed. Caillou vond het nieuwe drumstel van Billy erg mooi. En drummen leek hem best wel leuk. Mag ik het eens een keer proberen, Billy? Billy! Billy! Mag ik het eens proberen? Ja, ik ook. Mag dat? Nee, liever niet. Waarom niet? Het is gloednieuw. En jullie zijn veel te klein om te spelen. Straks gaat het nog stuk. Nee, We zijn helemaal niet te klein. Het is mijn drumstel, dus ik mag het bepalen. En het is niet geschikt voor kleine kinderen. Sorry. Het is niet eerlijk. Zo klein zijn we niet. We zijn niet zo klein als Rosie. Wij kunnen ook grote mensen dingen doen.
Wat voor dingen? We laten hem zien dat we geen kleine kinderen zijn. Ik weet wat. Kom mee. Hoi, mama. We gaan eten maken voor Billy. Dan ga ik de melk wel pakken. Caillou was trots op zichzelf. Hij had de melk ingeschonken zonder ook maar iets te morsen. Alsjeblieft, Caillou. Wil jij de korstjes eraf snijden? Billy houdt van brood zonder korstjes. Alsjeblieft, Clementine. Dankjewel. Kom mee, Caillou. Billy! Kom binnen. Ik heb een boterham met pindakaas voor je gemaakt. Mama heeft de korstjes eraf gehaald, maar het was mijn idee. Alsjeblieft, Billy. Ik ben voorzichtig geweest en ik heb niets gemorst. Je hebt me nog nooit iets te eten gebracht. Dat was omdat we nog kleine kinderen waren. Ja, maar nu zijn we groot. Oh, ik snap het al. Jullie willen ook graag drummen, hè? Sorry, jullie zijn nog steeds niet groot genoeg. Maar bedankt voor het eten. Caillou dacht na over hoe hij en Clementine aan Billy konden laten zien dat ze best groot genoeg waren om op zijn drumstel te spelen. Ineens had hij een geweldig idee. Kom binnen. Hallo, jongeman. Aangenaam tennis te maken. Wat een mooi drumstel, zeg. Mag ik erop spelen? Ik ben al volwassen. Wat is er zo grappig? Goed, vooruit dan. Jullie mogen ook een keer. Joepie! Ja. Dit noemen ze de snare drum. Dit zijn de toms. En dit zijn de bekkens. Jij mag eerst, want het verkleden was jouw idee. Bedankt, Clementine. Daaronder zit het pedaal. Druk het maar in met je voet. Oké. Wauw! Dat is de bassdrum. Caillou vond het heel erg leuk dat iedere trommel anders klonk. En het geluid van de bekkens vond hij het allerleukst. Hallo, mevrouw. Kan ik u helpen? Hallo. Hallo, meneer. Ik ben op zoek naar een klein jongetje dat Caillou heet. Heeft u hem misschien gezien? Mama, ik ben het. Ik ben volwassen. Caillou? Nee, toch. Ik geloof er niets van. Kijk dan. Je bent het echt. Nou, als je volwassen bent, dan heb je vast geen zin om te gaan schommelen in het park. Want dat is wat ik eigenlijk vanmiddag met je wilde gaan doen. Ik ben niet echt volwassen. Ik deed net alsof. Oh, mooi zo. Tot ziens, Clementine. Dag. Caillou vond het heel erg leuk om een volwassene te spelen. Maar hij besloot dat het tijd was om weer lol te maken als kind. Het muziekkorps van Caillou. Tikkie, jij bent hem, Emma. Je kunt me toch niet pakken.
Caillou vroeg zich af waar dat vreemde geluid vandaan kwam. Tikkie, jij bent hem! Tikkie, jij bent hem! Wat is dat? Geen idee. Het geluid werd alsmaar luider en luider. Caillou wilde graag weten wat het was. Oh. Een echt muziekkorps. Wat een leuke verrassing, zeg. Volgende week doen ze mee aan de optocht. Ze zijn vast aan het oefenen. Weet iemand welke instrumenten ze bespelen? Dat is een trommel. Klopt. Dat is een trompet. En wat is dat? Dat is een tuba. En dat is een saxofoon. Caillou keek en luisterde vol bewondering naar het muziekkorps. Hij wilde ook graag marcheren. Vind je het muziekkorps niet te gek, Emma? Ze zijn veel te luid. Marcheren is niet luid. Wil je mee marcheren? Misschien kunnen jullie samen naar binnen marcheren, Caillou. Oké, volg mij maar. Tel maar even tot 4, Caillou. Maar niet te snel. Luister maar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oké. De rest van jullie moet goed naar Caillou luisteren terwijl hij telt. En dan meelopen op zijn ritme. 1, 2, 3, 4. Marcheren is leuk. Goed gedaan hoor, jongens. Dat is het goede ritme, Caillou. Gaan jullie nog stoppen met marcheren? Nee! Ik wou dat we een echt muziekkorps waren. Ik ook. Wie wil er nog meer in een echt korps zitten? Ja! Oh, ja. Dan beginnen jullie toch je eigen korps? Ja! Ja. Oh! Maar we hebben helemaal geen trommels of trompetten of een saxofoon. Trommels, trompetten of een saxofoon. Als je je fantasie gebruikt, zijn er genoeg dingen in het lokaal waarmee je muziek kunt maken. Caillou en zijn vriendjes zochten naar dingen die ze als instrumenten konden gebruiken. Dingen die een mooi en luid geluid gaven. Dit lijkt me wel een goede trommel. Wil jij geen instrument hebben, Emma? Caillou herinnerde zich dat Emma niet van harde geluiden hield. Misschien wilde ze liever iets stillers doen. Ik vind je ster mooi. Hij lijkt op de sterren die op de hoeden van het muziekkorps zitten. Echt waar? Dan kan ik voor iedereen hoeden maken. Ja, dan ben jij de hulp van het muziekkorps. Ik maak wel even een riem voor je trommel, Caillou. Bedankt, juf Martin. Nu voelde Caillou zich een echte trommelaar van een muziekkorps. En vindt iedereen zijn hoed mooi? Ja, bedankt Emma. Emma wil nog één ding doen voordat jullie gaan spelen. Oké, Caillou. Ga je gang maar.
Wacht, stop! Caillou vond het geluid dat het muziekkorps maakte niet zo mooi. Misschien zouden ze beter klinken als ze iets langzamer gingen. Ik ga het doen zoals we het eerst deden. 1, 2, 3, 4. Hé, jongens, ga maar door hoor. Jullie muziekkorps klinkt echt geweldig, Caillou. 1, 2, 3, 4. Caillou's Rock and Roll Band. 1, 2, 3, 4. Caillou's Rock and Roll Band. We zijn Caillou's Rock and Roll Band. We spelen graag iedere dag. We zijn Caillou's Rock and Roll Band. Ik ben degene die op de trommel slaat. En ik speel altijd in de maat. 1, 2, 3, 4. Leo speelt de bas, die is heel erg laag. Hij kan snel spelen, maar ook heel erg traag. Ik speel de gitaar en wanneer ik start, begin ik zacht, maar ik eindig heel hard. Caillou's Rock en Roll Band, we zijn Caillou's Rock en Roll Band. 1, 2, 3, 4. We worden beroemd en hebben plezier. 5, 6, 7, 8. Onze muziek zorgt dat iedereen lacht. Caillou's Rock en Roll Band, we zijn Caillou's Rock en Roll Band. We spelen graag iedere dag, we zijn Caillou's Rock en Roll Band. Caillou zingt. Wie wil me vandaag helpen met opruimen? Ik wil wel! Caillou vond het leuk om te helpen na het middageten. Dankjewel, Melanie. Dankjewel, Caillou. Caillou, waar ben je? Goed gedaan, Caillou. Vandaag aan het eind van de middag houden we een talentenjacht. En iedereen mag meedoen. Je kunt iets maken of optreden. Je mag zelf weten wat je wil doen. Oh ja, mag ik iets tekenen? Natuurlijk. Ik ga een toren bouwen. Leuk. Caillou besloot dat hij graag een liedje wilde zingen tijdens de talentenjacht. Ja, Clementine? Ik ga een liedje zingen. Wat ga jij doen, Caillou? Ik wilde ook heel graag een liedje zingen. Geen probleem, dan zingen jullie allebei. Mag ik misschien een rijmpje opzeggen? Natuurlijk, Leo. Ik ga een rijmpje opzeggen. Ik ken heel veel rijmpjes. Ik denk dat ik Simon had een boerderij ga zingen. Simon had een boerderij. Ah. Hia, hia, ho. Wat goed van je, Clementine. Caillou vond het niet leuk dat Clementine steeds die dingen uitkoos die hij ook wilde doen. Juf Martin, dat was het liedje dat ik graag wilde zingen. We kunnen vast wel een ander liedje voor je bedenken. Wat vind je van zakdoekje leggen? Oké. Simon had een boerderij. Hia, hia, ho. Oh, ik ben vergeten wat er daarna komt. Daar waren heel wat koeien bij. Hia, hia, ho.
Oké, klas, het is pauze, dus jullie mogen naar buiten toe. Ik weet het begin van heel veel rijmpjes, maar ik weet alleen niet hoe ze verder gaan. Zakdoekje leggen, niemand zeggen, ik heb de hele nacht gewaakt. Twee paar schoenen heb ik afgemaakt. Zakdoekje leggen was het lievelingsliedje van het kleine zusje van Caillou. Caillou besloot dat hij het niet wilde zingen, omdat het een liedje voor hele kleine kinderen was. En een boeboe hier en een boeboe ergens anders. Oh, dat klopt ook niet. Simon had een boerder. Oh. De rij, hia hia ho. Oh ja. Met een boeboe hier en daar en daar. Nee, het is met een boeboe hier en een boeboe daar. Hier een boe, daar een boe, overal een boeboe. Jij kunt goed dansen, Clementine. Dank je, maar ik wou dat ik de tekst van het liedje kon onthouden. Ik ken de hele tekst. We kunnen het samen zingen als je wilt. Oké, laten we oefenen. Simon had een boerderij, hia hia ho. Caillou was blij dat ze het liedje samen zouden gaan zingen. Rozen zijn rood, viooltjes zijn... Wat zijn viooltjes? Daar waren heel wat koeien. Bij! Hia hia ho! Oké, jongens, we gaan naar binnen. Tijd voor een dutje. Caillou hoopte dat hij en Clementine alle woorden van het liedje zouden onthouden. En hij hoopte dat iedereen het mooi zou vinden. Simon had een boerderij, hia hia ho. Daar waren heel wat koeien bij, hia hia ho. Met een boeboe hier en een boeboe daar. Hier een boe, daar een boe, overal een... Simon had een boerderij, hia hia ho. Daar waren heel wat koeien bij, hia hia ho. Met een boeboe hier en een boeboe daar. Hier een boe, daar een boe, overal een... Staat er echt een koe in ons lokaal? Boe! Daar waren heel wat koeien bij, hia hia ho. Ik weet nog steeds niet precies hoe het verder gaat. Caillou had een idee waardoor het liedje makkelijker zou worden om te zingen. Ik weet al wat we moeten doen. We kunnen om de beurt zingen. Jij zingt de stukken die jij weet en ik zing de stukken die ik weet. Dat is een goed idee, Caillou. Caillou en Clementine oefenden hun liedje totdat de talentenjacht begon. Oké, het is tijd voor de talentenjacht. Ik wist van geen enkel rijmpje hoe het verder ging. Dus heb ik zelf iets verzonnen. Rozen zijn rood, mijn papa is groot en dit is mijn hoofd. Hij is prachtig, Emma. Oh. Simon had een boerderij, hia hia ho. Daar waren heel wat koeien bij, hia hia ho. Met een boeboe hier boe. En een boeboe daar. Hier een boe, daar een boe, overal een boeboe. Simon had een boerderij, hia hia ho. Wauw, ja, dat was mooi zeg. Dat was fantastisch. Dit was onze allereerste zing- en dansteam. Dank jullie wel, Caillou en Clementine. En alle anderen ook bedankt. Caillou was blij dat hij samen met Clementine aan het liedje had gewerkt. Het was veel leuker dan het liedje alleen zingen.